bleibe weer. Met zijn aldernoost wies sikkie. Een streepke gries hoor van onderlip tot kin. Met 2 meter achter zich een slonzig wiefke met van dat half langs prieterig moezenussen hoor tot scholders. Vrouw en ik hebben dat tijdens ons vakantie als een dag of wat, zeg maar zo, bestudeerd. En ach, mensen kieken is toch een schiere bezigheid nooit. Hoi, een vooraan stond kunstenaar, schilder of beeldhouwer of zulks wanneer. Daar in het laat door of woont, vervast een grote naam her en zei een mismoudig sloofie op achtergrond en zwoer aan de draak. Aldoog in deed zo weer dezelfde manoeuvres. Sikkie gaat zitten, kreeg van ober een knikje met voordoorlijk een glas wien voor neus, terwijl zij drok met eterij en lobis en hem al de deegs het vlees en hapklorenbrokken onder het Sikkie schoft. Bij straat is nijdaars. Sikkie, zo wies, dat hij ook zelf wel een neus spijden kan, en zij weer sloofs 2 meter achter hem aan met tas en parasol. Even later her een schier stevon. Ploft met een dikke zegoor boven Sikkie op straatstouw, terwijl zij met zwijt voor kop al onderwegs is met een glas wien en een half liter bier. Vrouw en ik zitten noffelijk bij het straattentje op terras met koffie en appeltoort. Het huilgedouw weer aan te zijn en verbozen ons te slim over. Hou zo'n veraanstoond kunstenaar, lurkend aan zijn hoor en nippend aan een glas wien, zijn vrouw zo afborstelt. Na 3 glazen bier en 5 glazen wien komt Barrel steend overeind. Is het pad weer om half zo breed en 2 maal zo laag als in reis. Maar op de laatste dag van vakantie, hoi, Sikkie eraf. Zij keurt hoor, met een schier permanent, lopen ze aan en aan eet zo binnen. Ober brengt 2 glazen sinaasappelsap en hij gooit aan loop voor eterij. Mij ducht dat man een degelijke schouwmeester of buschauffeur is en zij een alledoogse huisvrouw. Ja, Lu, het uiterlijk van mensen kan je oren bij neus nemen, nooit. Op ons balkon, voor het appartement, drinken vrouw en ik een glas bier en een wientje en luisteren naar die van hiernaast van Piet Buist.